Voel, merk, ervaar die zuurstof die binnenkomt via je neusgaten, je luchtpijp. Volg die stroom aan energie, aan zuurstof die zo in je longen gaat. Oké. En er komt een hele zachte witte energie, een heel zacht wit licht, mee met je zuurstof. Stralend wit licht. Helder wit licht. Iemand vraagt of je de boodschappen mag meeschrijven. Natuurlijk mag het, maar kan je aanbevelen om mee te gaan in de reis. De boodschappen zijn wel belangrijk, die onthoud je wel. Maar het is de energie en de frequenties die binnenkomen, die zijn belangrijk. En dan komt nu, naast het stralende witte licht, komt een zogenaamd kristallijne licht binnen. Helder, blauw, grijs, zilver, parelmoer. En het stroomt zo via je neusgaten, je luchtpijp in je longen. En het vult en het opent je longen aan de binnenkant. En het stroomt diep, diep, diep in je longen. En misschien merk je dat de frequentie aan de binnenkant je longen openmaken. Alsof het veld zich opent van binnenuit. En misschien merk je het, of misschien gaat het te hard voor je. Maar alsof van binnenuit jouw fysieke vorm verdwijnt. Nou, mooi. Oh, wauw. Echt alsof die energie van het plaatje aan de binnenkant zit of zo. En voel, merk, ervaar. In hoeverre laat jij dit toe? In hoeverre mag dit er zijn? Durf jij je te verbinden? In hoeverre stel jij je open? En laat het gebeuren zoals het bij jou gebeurt. Hè? De een die ziet het, de ander voelt het, de derde die merkt het en de vierde die weet dat het gebeurt. Dus als je niks ziet of niks voelt, neem aan dat het gebeurt. Dan ben je waarschijnlijk helderwetend,
Mensen die helderwetend zijn, hebben vaak bevestiging nodig. En die voelen, die zien gewoon nooit wat. Ik ben helderwetend. Goed, we gaan verder. Yes, en de energie die zakt nu in je middenrif. En in hoeverre durf jij dit te ontvangen? In hoeverre durf jij je open te stellen voor het licht? Voor de kosmische frequenties? Wetend dat jij gegrond zult blijven. En Heer zult blijven op de aarde. Ja, mooi. En dan zakt het zo diep in je buik. En het schitterende kristallijne licht maakt van binnenuit je buik stralend open. En er ontstaat in je buik een soort kristallen bol. Die heel zachtjes begint te draaien. En die oude pijn, oud verdriet, oude angst vooral. Ook weghaalt. Mooi. Angst om je te verbinden, om je te openen, om ontvankelijk te zijn. En dan stroomt die schitterende kristallijne energie in je rechterheup. En je linkerheup. Sorry, en je rechterbeen. En je linkerbeen. En de energie stroomt nu in je wortelchakra. En je wortelchakra begint helemaal te openen. Ook als een soort kristal. Ja, mooi. En dan stroomt die schitterende kristallijne energie in je ruggengraat. In je ruggenmerg. Ik lees ook voor mensen die diep aan het zuchten zijn. Ja, dat is inderdaad het afvoeren van energie, het verbinden. Mooi. En de energie gaat ook in je wervels en tussen je wervels door. In de slang van de kundalini, die opent zich. En de meridianen openen zich. Heel mooi. Heel mooi. Het is ook net alsof je langer wordt. En zorg er natuurlijk voor dat je rust hebt, dat je niet gestoord wordt, indien mogelijk door je kinderen. En natuurlijk niet dat je tussendoor e-mails gaat lezen, of appen, of chatten, wat dan ook. Yes. En dan stroomt die schitterende kristallijne energie diep in je buik, in je geslachtsorganen. Voor de vrouwen, vooral in de baarmoeder. En op dit moment wordt er angst geschoond. Angst en pijn rondom kwetsbaar zijn, open durven stellen, ontvankelijk zijn. Ontvankelijk zijn zit heel veel lading op.
Durf toe te laten. Als jij durft toe te laten, dan hou jij de controle. Ja, mooi. En voor de mannen natuurlijk ook. Vul je geslachtsorganen ermee met dit pure kristallijne licht. Het gaat door je buik en het stroomt voor iedereen in de organen. In je lever, je nieren, je maag, je milt. Heerlijke energie, dit maar zo totaal anders dan gewoonlijk. Lekker. Ah, yes. Heel open is het vanavond, heel open, mooi. En het stroomt in je zonnevlecht, net de hoogte van je maag. Jezelf durft neer te zetten en het stroomt in je hart. En iedereen blijft gapen. Sommige mensen worden moe, andere mensen vallen in slaap. Allemaal goed. Oké, en de energie gaat door je hartchakra, door je borst en het stroomt in je armen. En het drupt zelfs uit je vingers. Yes. En het gaat zo door je keel omhoog. Het stroomt in je ogen. Heerlijk. En in je neus, je mond, je kaak, je wangen, je oren. Het stroomt in je hersenen. Hele mooie open energie. Het stroomt in je hersenen, je hoofd, je schedel. Elke cel van je lichaam is gevuld met licht, met kristallijn licht. Elke cel van je lichaam opent zich in het licht. Elke cel van in je lichaam herinnert zich dit licht. Dit is het licht. Dit is de frequentie die jij bent, voorbijgaand aan tijd en ruimte. Dit is wie jij bent als je kristallijne essentie, je ziel, je oneindige zelf. Misschien merk je nu ook dat jouw lichaam er wel is, maar het is ook open en verbonden. En dan komt er nu uit de kosmos, vanuit het hoogste punt in de kosmos, vanaf de zogenaamde grote centrale zon, komt nu een gouden koord naar beneden, begeleid door de engelen. En het gouden koord, het zet zich heel zacht vast, ploep op je kruinchakra. En de informatie en de verbinding met de kosmos, met de kosmische frequenties is tot stand gebracht. En je weet en je merkt en je ervaart dat alles wat je hier ervaart alleen maar komt uit het licht. En volledig beschermd is. Yes. En op dit moment komt er informatie, komt de diamanten straal vanuit de Akasha-chroniek. Ik leg het al even uit. De diamanten straal is een van de kosmische stralen. En die verbindt jou met je hoogste intentie, met je missie. En die komt vanuit de Akasha-chroniek. De Akasha-chroniek is die plek waar alle informatie opgeslagen ligt uit al jouw incarnaties, uit al je levens. Alle informatie, kennis, wijsheid, ervaring. Mooi. Die informatie komt nu in je hoofd. En de diamanten straal komt nu zo door je hoofd.
En de diamanten straal komt heel zacht door je hoofd in een heel dun buisje. Verbindt zich met jouw derde oog. Gaat zo door je keel, verbindt zich met je keelchakra. Met je hartchakra. Met je zonnevlecht, de hoogte van je maag. Gaat zo door je buik. Verbind zich met jouw sacraal chakra even onder je navel, jouw ontvankelijkheid, vrouwelijkheid, seksualiteit. Gaat zo door je wortelchakra de aarde in. En open nu een zogenaamde grondingskoordbuiskabel. Gewoon met je intentie vanuit je wortelchakra. Open een buis, minimaal 10 centimeter breed. Buis, kabel, koord, diep, diep, diep de aarde in. Maak hem breder, maak hem steviger. En ga diep, diep, diep moeder aarde in. En gaan we met het koord, met die buis mee. Ik vind hem nog een beetje zwakjes, luidjes. 10 centimeter breed. En het kan kan alles zijn. Het kan metaal zijn, het kan hout zijn, het kan een wortel zijn. Vele van jullie hebben een kristallijne koord. Mooi. Diep de aarde in. Het gaat door alle lagen in de aarde heen. Door de dolfijnenmatrix en de inner world en de walvissenmatrix. Diep, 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 diep moeder aarde in. En het wordt niet donkerder, maar het wordt lichter. Stralender, opener. En je voelt, je merkt, je ervaart de voeding van moeder aarde, de liefde van moeder aarde. Het thuiskomen in moeder aarde. En dan, diep in moeder aarde, wordt het niet donkerder, het wordt lichter. Eén en al groot licht. Stralend, overweldigend. Jij verliest al je vorm. Je bent hier alleen maar als licht, als aanwezigheid. Maak je koord maar vast aan het middelpunt van moeder aarde. Dit is het moederkristal midden in moeder aarde, het resonerende moederhart. Waanzinnig groot kristal, maar eigenlijk is het geen kristal, het is kristallijne energie. Dit is het grote kristal dat toen Lemurië ten onder ging, telepathisch midden in moeder aarde geplaatst is. Om hier vandaan de energie van de muur te blijven dragen, te blijven uitzenden. Zet je koord maar vast aan het moederkristal. Nu ben jij perfect verbonden tussen hemel en aarde. Tussen vader, zon en moeder maan. Tussen het gouden energie en de zilveren energie of de kristallijne energie. En er komt nu vanuit de grote centrale zon, in het diamantenlicht, in het diamantenstraal, komen er codes vanuit de akasha, zo zie ik het. Ik zie het als een soort bolletje, een kristallijne bolletje zo, door het koord. Neem het aan. En een halve meter boven je hoofd begint er een lichtje te branden. Als een vonkje, een lampje. Dit is jouw zogenaamde zielenster. Die wordt op dit moment geactiveerd, geopend. Jouw zielenster herinnert zich de frequentie van je ziel en het pad van je ziel.
En met codes vanuit de Akasha, die komen nu in je ziel. Zodat je ziel zich weer herinnert dat het op de aarde is om licht te brengen, om bewustzijn te brengen, om liefde te brengen. En je zielenster begint helemaal te stralen, te openen. Yes. En dan gaat die bol met energie, die zakt zo door het koord zo, langs je chakra's. En die verbindt je chakra's één voor één. Dus alle informatie komt in al je chakra's. Maar het gaat redelijk snel. Want hij is namelijk door je lijf heen. Trouwens, dit alleen al kunnen we gewoon 2 uur mee bezig zijn. Gaan we niet doen. Hij is door je lijf heen. Een halve meter onder je voeten. Opent zich nu ook weer een lichte ster. Dit is jouw zogenaamde aardechakra. Dit is dat stuk van je ziel dat geïncarneerd is in de aarde. Dat nu nieuwe codes krijgt. En dat zich herinnert en stevigheid krijgt. Om dat uit te dragen wat jouw ziel verlangt. Oké. Het resoneert, het opent, het straalt. Ja, mooi. En misschien voelt het als thuiskomen. Een aantal van jullie zien heel veel engelen om zich heen. Een aantal anderen zien de lichtmeesters om zich heen. Of je weet dat ze er zijn. Oké, mooi. En dan gaat die energie, die frequentie gaat door je koord naar het moederkristal. Ga maar mee met je aandacht aan het koord naar beneden in het moederkristal. Je kunt in het moederkristal reizen. En ik wil de mensen vragen die bij mij Tibetaans lichtwerk gedaan hebben of de lichtmeestersopleiding, om het zogenaamde lichtkruis te openen. Voor de hele groep, de mensen die dit niet gedaan hebben, die hebben geen idee wat ik nu doe. Maar het opent hogere frequenties en bescherming en kracht. Open kruis. Halo's. Ik hoef het alleen maar te zeggen. Klinkt als een soort instructie. Drill Sergeant. En de vleugels. En maak de vleugels zo groot tot het moederkristal en tot de grote centrale zon. Heerlijk open, de vleugels voor de hele groep. Dankjewel. En de aardedraak in de rechterheup. Yes. Oké. Open nu de poort in de rechterheup. En versmelt hier met de aartsengel Michael. Voor de hele groep. Kruis op kruis, halo's op halo's en vleugels op vleugels. Yes, dankjewel. En open nu voor de hele groep de ziel midden op de borst. Er zijn een heel aantal aanwezig, ik geloof zo ongeveer de helft, die Tibetaans lichtwerk bij mij heeft gedaan, of de opleiding. Ze openen ook de witte draak, eventueel de groene mag ook. En de Metatron, ja mooi. En de lotus, de channeling lotus. Yes. Als je niet meer weet hoe het zat, zet hem op automatisch, dan gebeurt het allemaal vanzelf. Mooi. En met elkaar, dankjewel. We openen een heel mooi kristallijne veld. En tegelijkertijd ben je midden in moeder aarde, maar je bent ook in het veld.
Het is een veld met lijnen van links naar rechts, voor naar achter, boven naar onder, een soort holografisch veld. Met heel veel licht en sterretjes. Voor je zie je een poort. Een soort van kristallijne poort die zich open gaat met smalle hoge deuren. Ga de poort maar door. Je komt binnen in het overweldigende licht. Jeetje jongens, wat een stralende energie. Zo. Voor je zie je een plateau, misschien een tempel. Of een overkoepelende ruimte. Ja. En loop maar naar binnen. Wees welkom in het licht. Ieder van jullie krijgt op dit moment een gewaad aan, een gewaad van licht. En alle fysieke vorm verdwijnt. En je wordt uitgenodigd op het plateau te komen staan. En de lichtmeesters komen om je heen staan. Daar staan we met z'n allen. Welkom. Welkom kind van licht. Ik ben Michael. Ik heb jou hier naartoe geroepen. En jij hebt mijn roep gehoord. Ik heb jou al een tijdje boodschappen doorgegeven. Die jij bewust of onbewust of onderbewust hebt ontvangen. Die op meerdere manieren tot je gekomen zijn. Ik heb je hier geroepen om je te laten herinneren. En te laten herinneren. En hij lacht. Domme grapjes. Sorry hoor. Heel verheven momenten gaan we grapjes maken. Oké. Ik heb jou de weg weer terug laten vinden naar het licht. Ik heb jou de weg terug laten vinden naar je verbinding. Jouw kosmische verbinding. Ik heb jou de weg terug laten vinden naar het contact met mij. Ik ben degene die jou de laatste tijd geleid heeft in de grote verandering in je leven. De belangrijke keuzes in je leven. Die belangrijke keuzes die je gemaakt hebt of die je te maken hebt, komen ervan dat jouw frequentie aan het verhogen is. En jij je aan het herinneren bent steeds meer dat jij licht bent. Dat jij bewustzijn bent in een aardse vorm. Die op dit moment, ik zou zelfs kunnen zeggen, uitgezonden is. Op dit moment geïncarneerd is in deze belangrijke tijd. Om een bijdrage te zijn aan het bewustwordingsproces van de mensheid. Jij bent een van de lichtdragers, een van de lichtbrengers. Jij bent een van de kinderen van het licht. Jij bent een van de dragers van het licht. Door jouw openheid als oude ziel draag jij hogere frequenties automatisch waar je ook bent. Daar ben je je meestal niet van bewust. Jullie met elkaar in dit veld dragen een waanzinnig hoog veld, een waanzinnige hoge frequentie, omdat jullie met elkaar verbonden zijn. De mensen die zich in dit veld, die met jou in contact komen, openen zich in deze frequentie. Als jij je verbindt met dit veld, met deze frequentie, met mijn boodschappen, open jij je in dit veld en open jij anderen ook in dit veld. Dit verlangen heb jij al van kinds af aan gehad om je hiermee te verbinden. En velen van jullie zijn het vergeten. Of hebben het afgesloten.
Velen van jullie herkennen dit licht, dit veld, al sinds je vroege jeugd. Soms heb je momenten gehad in meditaties dat je dit licht zag. Welkom thuis in dit licht, kind van licht. Je hebt al heel lang de roep gehoord om bewustzijn uit te dragen, ieder op zijn eigen manier. Deze boodschap is daar alleen een bevestiging voor. Weet dat ik je begeleid en dat ik trots ben op dat wat jij neerzet op de aarde. En vind je van jezelf dat je weinig aan het neerzetten bent, mijn lieve kind, dat is allemaal maar een voorbereiding op de tijd die gaat komen. Ik wil je vragen een eerste stap te zetten in die richting die voor jou roept. Ook al is het maar een klein stapje. Weet dat ik mijn vleugels van licht om je heen spreid en je bescherm. Velen van jullie zullen het komende jaar als uitdagend gaan ervaren. Ik zie het als een soort stretch, dus dat je jezelf moet uitrekken, er voorbij moet gaan aan je comfortzone. Stappen zetten die spannend zijn. Ik ga jou uitdagen, kind van licht. Om groter te zijn dan dat jij jezelf ziet. Om dapperder te zijn dan dat jij jezelf ziet. Dit jaar gaat voor jou een magisch, het komende jaar, waar jij nu naartoe aan het werken bent, anders had je nu niet deze boodschap gehoord. Het komende jaar gaat voor jou magisch zijn. En je trekt dat aan en die mensen trek je aan. Als je dat gaat doen, wat voor jou moeiteloos gaat, datgene waarvan jij het meest gelukkig wordt, om uit te dragen, om te geven aan de mensheid. Als jij die moeiteloze stroom uitzendt, komt die moeiteloze stroom ook terug. Ik wil je daarin graag begeleiden en de weg laten zien. Merk dat met jou vele anderen in dit veld zijn, zoals in dit moment. Het is ook belangrijk om je met hun te verbinden. Laaf je aan elkaar. Aan de bron. Want door die verbinding op het hogere niveau, open jezelf ook op een hoger niveau. Velen zul je op je pad tegenkomen die geen idee hebben van wat jij meemaakt. Denk niet dat je op hetzelfde niveau moet zijn, maar blijf op je eigen frequentie. En twijfel niet aan jezelf, maar ga je eigen pad. Niet als afzet tegen, maar omdat jij je eigen pad wilt gaan. Het komende jaar gaat voor jou een uitdaging zijn om in je eigen licht te blijven staan. Je gaat merken om je heen dat er heel veel donker tegenover licht uitgewerkt gaat worden. Kind van licht, zorg ervoor dat je in je eigen licht blijft staan. Ga niet mee in de negativiteit, in de mening, in de manipulatie. Maar blijf in je eigen licht en in je liefde. Het enige wat jij kunt doen is liefhebben. Onvoorwaardelijk. Zonder grenzen. Weet dat ik van je hou en er altijd voor je zal blijven zijn.
Ik ben Michael en dit is mijn boodschap. En voel, merk, ervaar hoe je met elkaar verbonden bent. Yes. En hoe mooi het veld is dat we met elkaar geopend hebben. Oké, en dan heel langzaam kom je weer terug van die plek. Uit de cirkel. En dan bedank je de lichtmeesters. En ergens anders, hoe moet ik het zeggen? Is er een licht dat schijnt. Het pulseert, zo is het. Ga naar het licht. Het is een soort kristal waar je even in kunt liggen. En voel, merk, ervaar de voeding hier. Yes. Voel de dragende energie van de moeder hier ook. Oké, heel langzaam kom je hieruit. En oké, ik weet, je wilt niet. Maar ja, je moet op enig moment wel weer terug. Ja, en dan neem de energie mee in je grondingskoord. En je gaat heel langzaam zo door het grondingskoord weer naar boven. De energie die stroomt in je wortelchakra. Yes. En je wortelchakra wordt helemaal kristallijn. Stralend, krachtig. Yes. En langzaam voel je weer dat je in je lijf zit. Oh ja, dat lijf dat zit weer op die stoel. Zo. Voel je billen maar even op de stoel. En merk het energieveld om je heen. Je aura, een halve meter laagje. Links van je, rechts van je. Balanceer tussen links en rechts. Ja, als dat je een waterpas bent of hebt. Tussen voor en achter. De meeste van ons hangen in energie meer naar voren. En tussen boven en onder. Yes. En dan komt er uit de kosmos zo'n hele grote energetische douchekop. En die zet zich plop bovenop je aura vast. En dan komt heerlijk bellende, bubbelende, stralende lichtenergie uit. Heerlijk. En die maakt zo helemaal je aura even schoon. En alles wat je niet meer nodig hebt. Zo even zo lekker met zo'n soort van energetische badborstel. Met zo'n lange steel. Even zo lekker bij je rug even schrobben. En alles wat je niet nodig hebt. Poeh, zo komt er wat af. Dat zakt via een putje bij je grondingskoord zo de aarde in. Oké. En dan komt er een heel mooi kristallijne laagje om je aura heen. En adem maar even wat dieper door. Oké. En dan langzaam kom je terug. Waarvoor? Yes.
Kom langzaam maar even weer terug. Iedereen is nog helemaal daar. Ik moet even wennen, want de buren zul je net zien, waar ik nooit last van heb, die zijn aan het verhuizen nu. Okay. Ik geef gelijk een tweede boodschap door. Welkom. Welkom, oude ziel. Wij zijn de lichtmeesters en vooral ik ben de Metatron. Ik ben degene onder wiens paraplu, zou je kunnen zeggen, alles gebeurt. Het hele bewustzijnsproces. Het hele ascensieproces. Ik ben degene die het dichtst bij de bron, bij God, bij het licht is. Jouw ziel, als oude ziel, zo begon ik ook, is zo ver ontwikkeld door alle incarnaties, dat jij nu zo ver open kunt staan en durft te staan en mag staan om deze boodschappen te horen. Jouw ziel, jouw oude ziel, of jij als oude ziel, hebt deze weg gevonden. En heeft ook het verlangen naar, een behoefte naar deze boodschappen. Omdat het thuiskomen is op een niveau dat je bij weinigen anderen vindt. Alles in je leven moet kloppen. De energie, alles in je leven moet kloppen met wie jij bent, met jouw openheid. Je hele leven, je werk, met de kinderen waar je woont, je gezondheid moet overeenstemmen met jouw frequentie. Als jij daar te veel verschil in hebt, dan word jij moe, dan zakt jouw energie. Constant ben je op zoek naar jouw frequentie. Des te opener je ziel en des te verder je gevorderd bent. Maar ja, gevorderd is meer je gedaan hebt op bewust gebied. Sorry, de buurman. Des te fijngevoeliger ben je hiervoor. En des te meer je ook aan jezelf twijfelt. Twijfel niet aan jezelf, aan jouw licht, aan jouw openheid. Dat is vaak moeilijk. Dat is hetgene wat jij als mens aan jezelf doet twijfelen. Het komende jaar wordt een jaar waarin jij veel hoge frequenties mag ervaren. Waardoor je grote stappen zult zetten in je bewustzijnsproces. Weet dat alles gebeurt onder mijn paraplu. Dat ik er altijd voor je ben. En dat ik je altijd zal leiden. Ik ben de Metatron. En dit is mijn boodschap.